Alright, hello everyone. This is the explanation for the comparative. During this explanation, I want you to take notes and send them to me in a chat on Teams so that I can see that you've done it. First of all, let me just explain what the comparative is. Dus in het Nederlands noemen we dit de trappen van vergelijking. Dan zeggen we bijvoorbeeld, ik ben slim, hij is slimmer, zij is het slimst. Deze woorden, dat zijn de trappen van vergelijking. En in het Engels heb je hetzelfde. Heb je I'm smart, he's smarter and she's the smartest. So that is the comparative. En dan ga ik even vertellen hoe je dat moet maken. So how do you make a comparative? Het eerste wat je moet doen is de lettergrepen tellen wanneer je een woord hebt. Dus als ik van een woord een comparative moet maken, zoals bij big, moet ik de lettergrepen tellen. Nou, wat zijn lettergrepen? Als je het nog herinnert, je moest wel eens klappen om een lettergrepen te vinden. Dus bij big kun je maar één keer klappen. Je doet big en dan klap je. Bij clever kun je een klap ertussen doen en dan doe je clever. En bij beautiful heb je er 3, want je kunt beautiful. Nou, je moet dus die lettergrepen tellen. En dan kun je pas verder gaan. Als je 1 lettergreep hebt in een woord, dan plak je er ER of EST achter. Dus net hadden we big, dan doe je daar bigger en biggest van maken. Let wel op dat je bij deze een dubbel G krijgt, want anders dan kun je het niet uitspreken, want dan heb je bigger. En dat is heel raar. Nou, hetzelfde bijvoorbeeld bij large is ook 1 lettergreep. Dan doe je larger en largest. Als je dit nou in een zin moet doen, dus my room is my sister's, dan moet je er wel op letten dat je deze woorden erbij toevoegt. Je doet my room is as large as my sister's. Die 2 as moet je er dus wel bij plakken. Als je het hebt over ze zijn net zo groot als. Als het dus hetzelfde is, dan gebruik je het eerste woord en dan plak je daar as en as achter. My room is as large as my sister's. Als je wilt zeggen dat jouw kamer groter is, dan kies je het tweede woord. My room is larger. En dan moet je daar than achter zetten. Anders is het geen vergelijking. My sister's. My room is larger than my sister's. My room is smaller than my sister's. My room is bigger than my sister's. Bij de derde wil je zeggen dat jouw kamer het grootste is. Dan kies je het derde woord. Dat is de overstijgende trap. Dus de grootste of de kleinste. En daar doe je the voor. My room is the largest in the house. My room is the smallest in the house. My room is the biggest in the house. Dus dat zijn woorden met 1 lettergreep. Maar je hebt ook uitzonderingen. Good wordt niet gooder, goodest. Dat wordt good, better, best. Bad, worse, worst. Little, small en smallest. Deze little betekent klein. Dus klein, kleiner, kleinst. En deze betekent weinig. Dus weinig, minder, minst. Little, less, least. En many, more en most, dat is ook een uitzondering. Deze uitzondering moet je uit je hoofd weten. Er zit geen regel achter. Dit is gewoon iets wat nou eenmaal zo is, helaas. So that were the words with 1 syllable, met 1 lettergreep. Gaan we nu naar die met 3 of meer. Want je hebt natuurlijk ook woorden met meer lettergrepen. Die krijgen more of most. Dus bij beautiful, je hebt beautiful, 3 lettergrepen. En dan plak je daar more beautiful, dus more zet je ervoor. En most beautiful, dat zet je er ook voor. Dus mooi, mooier, mooist. Hetzelfde interesting, 3 lettergrepen. Daar kun je ook weer gewoon more en most voor plakken. More interesting en most interesting. This book is as interesting as. Je doet dus weer hetzelfde als dat je deed bij 1 lettergreep. As large as. Doe je ook bij 3. This book is as interesting as the other one. Sorry guys, I don't have corona, I promise. The second one. This book is more interesting than. Je doet dus weer hetzelfde als wat je bij 1 lettergreep deed. Dus than erachter.
More interesting than the other one. Interessanter dan de andere. Bij deze doe je ook weer hetzelfde als wat je deed bij één lettergreep. Je zet er namelijk the voor. This book is the most interesting one I've read. Nou, de woorden met 2 lettergrepen die zijn wat lastiger. Want als je een woord met 2 lettergrepen hebt, moet je even kijken waarop het eindigt. Als ze eindigen op L-E-E-E-R-O-W-I, some. Je kunt leerosome ervan maken. Misschien kun je het zo beter onthouden. Als ze dus eindigen op leerosome, dan moet je er ES-EST achter plakken. Dus hetzelfde als wat je deed bij 1 lettergreep hier. Dat doe je dus als ze eindigen op deze lettergrepen eigenlijk, deze letters. Dus bij clever, die eindigt op ER. Nou, die staat hier in het rijtje, dus je doet cleverer, cleverest. Happy, happy, 2 lettergrepen, eindigt op een Y, die staat hier in het rijtje, dus je maakt er happier, happiest van. Let wel op dat die Y een I wordt hier. Handsome, 2 lettergrepen, eindigt op some. Handsome, handsomer, handsomest. Als ze nou niet op een van deze letters eindigen, dan doe je gewoon more en most. Dus hetzelfde als wat je doet bij 3 lettergrepen of meer. Dus modern, 2 lettergrepen, staat niet in het rijtje hier. Dus je doet more modern en most modern. Nou, dit was de uitleg voor de comparison. Als je vragen hebt, kun je me natuurlijk altijd mailen of op Teams chatten. En dan probeer ik zo snel mogelijk te antwoorden. Als je de opdrachten gisteren niet hebt af kunnen maken, dan wil ik wel dat je hem nu probeert. En dan zullen we zien hoe het gaat. Alright.